sluiten ze dan aan en misschien dat ze iets gaan pikken of wat? Denk het. Maar zo loopt hier meneer, kan me niet gedaan. Oh, hij tegen de dijk lopen. Ja, is goed. Ik kan naar een clublokaal. Maar dat loopt gewoon, dus daar kun je niks meer aan doen. Dat is hetzelfde met die twee kantwoordbestandjes gezet. Dus, deeldoos en zo'n poot voor de camera. Ja. Ik heb die twee tekstbestandjes opgezet voor de school. Twee tekstbestandjes voor de school. Je moet gewoon in dat kladwoord gebruiken. Ah, ja, ja, ja. Dat staat ook op.
Ja,
Ah, hier hè, deze kop. Ja, maar dat doe ik niet. Ik film er gewoon. Ja, nee. We hebben hier alles staan. Maar ik heb de vorige keer in een ander kot. Daar had ik die kabel klaar liggen. Ja, is die dicht? Wieso is kijk, het pas helemaal vervangen. Dan denk ik zo eens checken. Vandaag had ik het verkeerd. De vorige keer was het volgens mij goed. Dus wat hebben we hier? Ja, stapjes. We zijn ze al op weer weg. Ik kan in mijn schaal van een uitvallen. Zo dat fixen, don't worry. We gaan allemaal. Ja, dat is prima, zo mooi zijn. Ja, die kabels zijn allemaal weg, want die liepen hier over tak. Doe maar, want die van die werkman heeft die weggepakt. Hè. Want daar lag zo'n zwarte ook en dat was al zo rondgedraaid rond die paal. Ja, dat is jammer hè. Ik bedoel, Dat is iedereen jammer, kan hè. daar Doe maar, gebruik van dat maken. was een eurokabel ook. Ja, dat was middenkabel. Doe maar. Hè. Wat is uw abonnement voor data? Hebt u een goed abonnement van data? Dat weet ik niet, dat is dat van Michel van de... En dan kun van je de zijn boze hotspot pakken, hè? Ja, we hebben een... Maar weet je wat ik bedoel, de hotspot? Ja, een hotspot, maar ja, hebben wij wifi tot hier? Nee, de hotspot via de gsm van... Ja, hij heeft nu een hotspot Michel. gemaakt hè. Maar ik weet niet hoeveel dat gaat verbruiken voor zijn gsm. Ja, daarom, ik weet niet welk abonnement die heeft. Ja, moest de wifi tot hier komen? Ja, nu heb ik hem terug. Nu heb ik ook... Beringen publiek. Ja, publiek. En heb jij dat paswoord? Beringen. Korte, gewoon klein letters. Gewoon Beringen. Momentje hè. Beringen publiek. Beringen publiek. Ja, verbinding maken. En Beringen gewoon klein. Ja, gewoon klein. Kleine letters. Oké, en dat klopt. Ja. Ja, verbonden. Nu hoop ik ja, dat hem dat trekt natuurlijk. Hè. Oké, dat is wel positief. Maar inderdaad, hij moet even wel wachten. Hè. Ik Ja, heb een fijne is- installatie, ja. een dikke camera. Hè. Nu is hem bezig, want er juist had ik heel veel vertraging gekeken. Dat is ook wel een beetje vertraging. Ja, verbinding is kantje bovenste. Hè. Dat is wel kantje boosje doen, hè. Dat is wel straf, hè. Ik weet niet of ergens alles beter is, maar... Dat is wel lang geduurd. Het was meer dan een half minuut. Dat is geen vertraging. Dat is geen vette. Als ik zo vertragen. Oh nee, oh, Dat is niks. nee, Dat is niks. dat gaat niet lukken. Is er nog een andere wifi die je kunt Beringen intern? Dat kunnen we Die proberen. misschien... Intern, dus Ook dat zal. Beringen.
dat is echt wel heel weinig. Ja. Dat is wel echt heel weinig. Hij gaat ze testen via zijn hotspot of dat iets was. Nou, met hem gaat het, hè. Maar ik weet niet hoeveel data dat hij heeft. Dus, Je weet niet welk abonnement. ik weet niet hoeveel dat verbruikt en zo, dat streamen. Ik heb een ongelimiteerd abonnement hè, van 300 gigabyte, maar ik weet niet waar hij heeft. Ja, hij staat op vel, hè. Die gaan... Om 2 uur begint de match. Ja, 45 minuten, Ja. 35 minuten. Dat marcheert Dat is in wel- ieder geval niet. Dat Dus marcheert, maar niet echt. nee, want hij geeft ook een fout bij het streamen. Dus, Eigenlijk zou je hier een vaste internetkabel willen hebben. Zou dat een ideale oplossing zijn voor u? ja. Ja, want ik denk dat hier nog wel Ja, clubs willen streamen. inderdaad wel. Daar moeten we echt wel voorzien. Ja, de kabel lag hier, hè, maar. God, mensen. Dus, We weten niet, denk je, dat hij niet meer op de dak ligt. nee, je kunt hier kijken, hè. Want die lag rond die pylon die lag. Hè. Daar had ik hem zo een keer rondgedraaid, dat hem niet kost. En daar lag ook nog een andere kabel. Dus hebben we gewoon alle kabels daar weggedaan. Die hebben allemaal weggaan, omdat ze waarschijnlijk niet goed wisten gewoon wat. Ja, met wifi gaat niet. En dat gaat niet uitmaken als je die vandaar naar hier zet, hè. Die meter, dat maakt niet uit. Dat gaat niet. Ah, die mannen komen. Ik zal een keer gaan vragen. Dat moet je eens vragen aan die snel wel voor abonnement. De kabel is weg, hè? Maar via mijn gsm dan. Genoeg data. Ik heb nog een idee. Genoeg data. Alleen zie dat mijn batterij niet kan vullen. Van een andere kabel. Maar ik heb genoeg data. Oké. Goed. Oké, we zien
weer een keer zijn.